Volleybalvrouwen beginnen ambitieus een seizoen. De rieders van BAM willen meer als alleenig marathon. En spannende dag voor Us Derk. Dit is de sport van Mandy 24 oktober. Goeien en welkom bij Boppenslag. In deze uitsturing ik nog omtinken voor basketbal. We komen beter in de kunde met Erik Braal, de coach van de Lijouter Eredivisieclub Ares. Maar we beginnen met volleybal, want de volleybalsters van Snits zijn weer los. Sneuntejoen waar de tweede wedstrijd spelen in de Dela League. De vrouwen van trainster Petra Groenland kwamen al verrassend sterk voor de dag 14 dagen lien in de wedstrijd om de Supercup. Er was wel verlen van Weert, met 3-2, maar het spul wie boven verwachting. Verleden weken was de eerste competitiewedstrijd uit Sint-Taurus woen en dat schept verwachtings voor dit seizoen. De vrouwen van volleybalclub Snits spelen voor de tweede hier weer op het hoogste niveau. Het is een jonge ploeg die in opbouw is. Verleden hier weer een opbouw en leren hier. Dit seizoen met een tussenknieën worden, werd de ploeg de tijd kwijt om te riepen. Trainster Petra Groenland had haar eigen plan van aanpak om de groep verder te brengen. Wij hebben krachttraining gedaan, we hebben kickboksen gedaan, looptraining gedaan. Ja, wij hebben heel hard gewerkt. In de zomer een programma meegekregen, eigenlijk allemaal doorgetraind. De enige routine die in de ploeg ziet, wie is Jacqueline Huiszoon. Maar zij is ophouden. Blokkengrie Marta Malta de volleybalkriebels weer en nooit ze stoppen wie is er nou weer weer om. Maar haar 27 jaar brengt zij de nederige routine mooi op de midpositie. Ik ben heel blij dat Marta terug is gekomen. Jacqueline die valt weg als routinier en Marta komt af en terug. Ja, daar ben je natuurlijk heel blij mee. Ook de positie waarop ze staat is best een belangrijke positie. En ja, dat is toch lekker dat daar een ervaren iemand staat. En Fenna is ook weer een jaartje ouder, een jaartje wijzer. En ja, zal nog meer een stempel op de wedstrijd kunnen drukken. En dat besef heeft ze ook wel. En dat heeft ze de eerste 2 wedstrijden ook laten zien. Dus die stap heeft zij ook weer gemaakt. En kan dus weer een dragende speler gaan worden samen met Marta. Toen ik terugkwam ben ik natuurlijk eigenlijk vrijwel direct een beetje mee gaan trainen. Ja, en dat is eerst dan heel vrijblijvend. En ik had ook helemaal niet in mijn hoofd om weer te gaan beginnen. En ja, gewoon eigenlijk helemaal niet over nagedacht. Maar goed, op een gegeven moment ben je dan een tijdje aan het meetrainen. Dat is toch wel weer heel leuk. En dan willen ze graag dat je er weer bij komt. En nou, toen ben ik gaan kijken of dat mogelijk zou zijn met mijn werk. En nou ja, goed, dat is een beetje zoeken. Maar tot nu toe moet ik zeggen dat het redelijk gaat. En ja, ik vind het spelletje toch nog wel te leuk om er helemaal zonder te moeten. Het seizoen is goed begonnen voor de Snitsers. Een prima wedstrijd om de Supercup die nipt verleen waard. En de eerste competitiewedstrijd uit Sint-Taurus waard maar 3-2 woen. Maar wat mooi wij nou al verwachten van dit team. Ik schat ons in plek 5. Misschien wel een plekje hoger, 4. Dat we een beetje met Taurus ja, gaan strijden om die plek 4-5. Nou, daar hebben we uit van gewonnen met 3-2. Nou, die komen dan thuis. Dat moet in principe een overwinning zijn. Dan zijn wij ook weer verder. Zij zijn ook weliswaar verder. Maar wij zijn heel erg op de goede weg. We hebben heel veel geïnvesteerd in fysiek. En dat gaat zijn vruchten wel afwerpen de komende tijd. Dan de wedstrijd in Dok uit Dwingelo. In de eerste set had Snits vreemd moeite met deze zwakke ploeg. Hier is het een goeie ongeval. En het is dan de talentvolle Roos van Wijnen die het punt pakt en daarmee de stand op 22-20 brengt. De serve van Klaske Sikkers. Goeie paas en dan de middenval van Dok. En dat betekent 22-21. Dan mooi Snits het weer op Nijbeziekje om die server om te pakken. Het is Fenna Seinstra die dit hier terugbrengen had als leadster van de ploeg die het punt pakt. 23-21. Een volsluimersleerde paas onderkant van Dok. En dan is het setpoint 24-21. Op een ei Fenna Seinstra. Alweer een minnebaas. Het is onthutsend zwak spul van Dok. En zag je het eerste set mooi 24-21 naar de Snitsers. De tweede set wordt pakt mooi duidelijke cijfers 24-13. In de tweede set gaat het weer stroer maar de Snitsers. Ze kunnen net loskomen. Hier het blok van Fenna Seinstra, 9-8. Serve van Marit Tromp, ook een van die jonge talentjes in het Snitser team. En Dok vjocht het dan wel voor elk punt, maar de precisie ontbreekt bij die ploeg. En dan is het de achteroerongeval op Fenna Seinstra. Zie je Jochen. Sprong in de tweede set, het is tredje over voor Snitser, komen maar net los. En die gaat mooi in het middenspul van het Sierstander. Het iemmersblok van Marta Malta kan er niet aan helpen en is het tredje in Tolbe. Trainster Petra Groenland pept haar vrouwlie dan nog maar eens op, want setverlies moet net mooi is in deze ploeg. En het helpt. Dok begint te prutsen en hier is het Marta Malta die voor het matchpoint zorgt. 24-19.
Rooswijn en die toen serve benamen in de tweede set voor een protopuntenzorger brengt de 3-0 in veilige haven. En zo begint steeds met 2 overwinningen sterk onder competitie. Ja, ik denk het wel. Ja, ik heb eerder gezegd, het is altijd wachten hoe je uit de voorbereiding komt natuurlijk. Maar ik denk dat het heel goed gegaan is. We hebben Supercup, hebben gewoon een fantastische wedstrijd gespeeld. Wel met ups en downs. En de downs zijn nog wel wat te laag. Maar de ups die waren erg goed. Nou, vorige week tegen Taurus win je toch uit. Laat je wel een puntje liggen, want je had het eerder af kunnen maken. Maar je zet wel weer een goed niveau neer. Ja, en nu pak je ook weer 3 punten. Dus ik denk dat we echt heel tevreden zijn. Cambuur spelen vrij thuis in FC Os. Ze wonnen met 4-2. Het liep er lang op dat het een makkelijke overwinning worden zou, maar dat ging toch correct oors. Cambuur wie uit op revanche na het 4-1 verlies vrienden weekend in de Go Ahead Eagles en slag het er heel aardig in. Uit de corner van Turk is het Sandor van der Heijden die de Liauters in de 13e minuut op een 1-0 vastsprong zet. In de 30e minuut dissemonval via Dissels, Van der Heijden en Mark de Vries. Hij zet de Liauters op een 2-0 vastsprong. Dat zou ik de rest dan worden van de wedstrijd, omdat deze bal van Melvin de Leeuw er uiteindelijk krek net ingeet. Het hier doelpunt van de jongeren kennen, maar het bleef 2-0 bij rest. In de tweede helft gaat Cambuur gewoon terug. Na 4 minuten al de corner van Ozan Turk, het verlengen van de Leeuw en het chansie van Mark de Vries zwak het voor een 3-0 vastsprong. Neert aan de hoorn, zo'n je zeggen. Maar dan, deze actie van invaller Nedermans zet Van der Laan aan de kant en jast een prachtig het kruis in. En daar is het 3-1. Nog neert aan de hoorn, maar 3 minuten later is het op een Nedermans die het hier van jongetje meter weer rekken weer te zitten. Dan is het 3-2 en toch weer een wedstrijd. Het wordt het onder de 94e minuut voordat er uiteindelijk toch het verschil weer op 12 set weer in. Cambuur wint met 4-2 van FC Os. Sven Kramer had van het KNSB een onwiesplak gekregen voor het NK afstand. Al sneun in Insel had Kramer zijn eerste 5 kilometer rijden na zijn blessure. Zijn eindtijd wie 6:23:05. En dat wie meer dan genoeg voor deelname aan het NK en dat is op 4 november. En coach Jillet Anema van de BAM-ploeg denkt grut. Hij wil met zijn jonge skiernis schreeuwen op de Olympische Spelen in Sochi. Op de marathon regeert zijn ploeg al met hudden. En nu wil hij ook de macht griepen bij het lange baanrijden. Als de elite onder de marathonrieders de baan opkomt, bin de vrouwen al dwande met haar race. 66 vrouwen, met Frieske troeven als Maria Sterk en Wieteke Kramer. Azen meer oer de vrouwen. Voor sporters is de eerstvolgende wedstrijd vaak de belangrijkste. Maar dat is nou bij deze marathon op het Jereveen krijgt een beetje oors. Want oer 2 weken is het NK afstand in dezezelfde ijshal. En dan worden de startplakken voor de eerste wereldbekerwedstrijden verdeeld voor het komend seizoen. En dus luidt de focus voor een soort rieders al op dat NK. Het is voor u het hoofddoel. 4 november, dat hebben we op 1 april, als het seizoen voor u weer begint. Hebben we zo'n 4 november, dat is de dag en ja, dan moeten we goed wezen. Dat geldt voor ongetwijfeld Bob de Jong, maar ook Bob de Vries dus, Jorrit Bergsma en wellicht ook Arjen Stoetinga. Dit geldt voor alle rieders die met mij werken. En hield hij meer marathonrieders maakt je nou de oerstap naar het lange baanrieden. Bigelieks Douwe de Vries. De Vries had in de onrin op dit seizoen een 4 kilometer wedstrijd rijden. En dat ging zo goed dat hij ook op het NK afstand in actie komt. Ja, zo is het 20 ik dat. En ik denk de laatste keer dat ik rieden hier wie 43, iets van 4 wielien. Dus ja, dat was 6 seconden van mijn PR. Dus ja, dat was super. En ja, ik zie wel hoe het NK afstand gaat. Zou ik daar snoeien uit riet, ja, dan misschien de wereldbeker ook wel leuk. En als dat heel goed gaat, misschien word je wel mooi dan een week afstand. Ja, dat weet ik nog niet. Waarom nou de finish bij de vrouwen? En het is daar razend spannend, want de finale gaat tussen 4 vrouwen, waaruit Nadine Seideglans gelijk demereerd is. De Duitse riedster wenachtig in Drachten. Ze had de champagne al haast ontkurkt. Vaak winnen Duitsers in de laatste minuut, maar Seideglans wordt op de laatste meters verslaan. Ze wordt uiteindelijk treden. Ja, het was echt jammer dat ze mij nog in hadden, maar ik kan gewoon echt niet meer. Ik kreeg gewoon echt een kramp op de finishlijn, dus, maar ik ben hartstikke blij met die 3e plek. Dan de start bij de Malje. En bij de Malje wordt het peloton de laatste jaren regeerd door de BAM-ploeg. En om die hegemonie is eens niet verloren. BAM regisseert en controleert. Met een ijzersterke Jorrit Bergsma rondenlang op kop die de tempo heeg houdt. En hij staan 74 rondjes, slag het Bob de Vries om een ronde vastsprong te pakken op het peloton. Krijgt in de laatste ronde nog help van Willem Hut. En dan is daar de ontsluiting.
De winnaar is dan eens al bekend, want BAM is gewoon weer te sterk om daar nog wat aan te verrooien. Het is net te dwan om te demareren en Bob de Vries zit in een zetel. Maar dan bad er wat opmerkelijks, want coach Jillet Annema wil het publiek spektakel bieden en liet Jorrit Bergsma demareren. We proberen nou nummer 2 rond te krijgen, maar ja, gewoon het mes was in de bek. Die nummer 2 is dus Jorrit Bergsma, want de enige die in staat is om het keunstikje van Bob de Vries te herhellen is ploegenoot Jorrit Bergsma. Hier is de ontsluiting van Bergsma met het peloton en dan krijgen we dus de ultieme finale tussen 2 ploegenoten. Eerst moet het peloton nog sprinten om het tweede plak. En ik daar had BAM met sprinter Stroetinga goede papieren. Maar Stroetinga komt krek te kwad en wordt uiteindelijk vierde. En Jillet, hij baalt. We willen hier 2 en 3, we willen het hele podium vol hebben. En ja, hier en 2 ben wel west. Dus op dat moment dan je het gewoon daarom en dan lukt dat net. En dat hier wel kind, zeg maar zeggen. Nog 2 ronden. Ja, maar opletten. Maar dost wat als coach en 2 ploegmaatjes in mijn corride, wat kist dwan? Nee, doe niks. Nee, dat moet ik dat zou oneerlijk zijn. Nee, die man moet nooit aan. En publiek op een bank. In een sprint adieu is het uiteindelijk Bob de Vries die het krekt wat rapper is als Jorrit Bergsma. En Bob de Vries, hij wint de tweede marathon van het seizoen. BAM is nog altijd de sterkste ploeg van het hele peloton. De nummers 1, 2 en 4 binnen alle treien van BAM. Ja, we hebben de hele week sprinten geoefend en het ging steeds beter. Dus ik dacht, ik moet niet op kop beginnen. Nou, en als je dat pakt, gewoon super. Ja, op papier is dat denk ik wel de betere sprinter van de 2. Alleen ja, Jorrit is misschien wel een betere sprinter van. Ja, Jorrit is dat ook met sprongen vooruit gaan. Dus ik was echt niet zo zeker. Maar super blij mee. BAM regeert het marathonrieden als neer tevoren. Over 2 weken dan weten we dat ze echt de baas wezen zullen op het NK afstand. Dat wordt interessant. Shorttrekker Sjenky Knecht had op de eerste wereldbekerwedstrijd van het seizoen een 4e plak hellen op de 1500 meter en een 6e op de 1000 meter. In Salt Lake City ried de 22-jarige bandengeester in de finale van de 1500 meter heel makkelijk. Doch ziet er net meer in als een 4e plak omdat Knecht opsletten ziet achter het was Zuid-Koreaan en Amerikaan. Hij koek je een actiematje alweer de snelhieter wol, zei er naar in. De Koreaan Jinkyu No waard winnaar. En Wim Stroetinga en Peter Skep hadden 6-daagse van Amsterdam afsletten met het tweede plak. Sneuntioen op de laatste dag pakten ze de leiding, maar in een spannende finale moesten ze beliezen. Het favoriete Belgische-Nederlandse duo Iljo Keijsen en Nicky Terpstra pakten een roentje vastsprong. Met 4 punten nu 3 wedstrijden binnen de basketballers van Lazarlek Ares goed begonnen. Sneun de Ljouters met 88-zondag van Weert. De ploeg had met Erik Braal een nieuwe coach. En verslagjouwer Roelof de Vries maakte de volgende reportage over die nieuwe trainer. Het is 2 dagen na de wedstrijd van de dinsdag. Ja. Wat staat er vandaag op de planning? Nou, we gaan kort terugblikken en proberen om een beetje een aantal zaken die we in die wedstrijd niet hebben goed uitvoerden, die op de training nu erin te krijgen, zodat we die zaterdag wel uit gaan voeren. Succes. Dankjewel. We gaan volgen. Okay. Erik Braal is, zoals hij zelf zei, een doelgerichte coach. Het eerste wat hij doet op de training is de doelstellingen van die dag per speler op papier te zetten. Bij gewoon spelers schreeuwt hij ze zelfs op. Maar gewoon wij bepaalt de speler zelfs zijn eigen doelstelling. Ja, kom maar. Be aggressive on both ends. Dat is de doelstelling van vandaag. Waarom? Ja, je moet gewoon agressief zijn in de verdediging en in de ovens. In de ovens, omdat zo maak je zeg maar, je medespelers zeg maar, beter in de verdediging. En in de verdediging, ja, je maakt je alleen maar zelf beter in de verdediging. Dus agressief zijn aan beide kanten. Doe je het daarmee eens? Ja, dat is een goede doelstelling. Soms heb ik ze liever iets specifieker. Hè, dus waar wil je dan in agressief zijn? Maar het is goed om je bewust te zijn wat je wil gaan doen op de vloer. Als je zo meteen gewoon gaat trainen en je doet maar wat, dan, is het, dan doe je ook maar wat. En nu ben je gericht op iets. Ja, jullie doen het elke dag, begrijp ik. Ja, dus dat is het idee ook gewoon achter dat je een training hebt om beter te worden. En waarin wil je beter worden, dat is dan de vraag. Pakken de spelers dat op? Als maar lang genoeg volhouden, waarschijnlijk wel. Oké, we start with jogging. There we go. Nadat de groep een pittige warming-up dingen had, gaat Braal maar zijn spelers onder slag met een wedstrijdanalyse. 10 jaar had Ares dik verlend van Nijmegen. En s'avonds na de 11e wedstrijd had Braal een montage maken van die wedstrijd.
Ik werk met een video-analyseprogramma waarbij je dus eigenlijk elk moment een aparte codering kan geven. En daarmee kan ik allerlei onderwerpen eruit halen die ik op die training eigenlijk wil gaan begrijpen. Kijk, als je nu ziet, vandaag hebben we hier een lijstje gemaakt. Screen defense, boxing out, reading offense en transitie naar verdediging. Gewoon 4 onderwerpen waarbij we straks kort tussen de trainingen, in de training eigenlijk, kort eventjes naar gaan kijken. Gaan we straks ook dat nabootsen tijdens de training? Ja, dat is het idee. Dat gaan we dan proberen om wat we zien, wat we niet goed doen, proberen te doen, wel goed te doen op de training. Hey, kom over hier. Kom over hier, kom over hier. What do you see? Nobody going to the glass. This one. Second. No one cut it. Nobody was cutting. Yeah, so nobody's going to the glass, nobody's cutting, like out of the post pass. But before. We didn't use our screen. That's mainly the thing that I want to show. I would love to see our team be so aggressive that we read this. Vermeulen is following you, curl to the basket, layup. And then have the same continuity as we did this morning. You come over as a curl, the big man is rotating, bounce pass, layup out of that. En zo bootst Braal de wedstrijdsituaties na, maar de hoop dat de automatismen de stade gewoon insliep je. In eerste instantie gaat het net naar tevredenheid. Nee. Jongens, ga alsjeblieft spelen. Nee, Sjors. Nee. En read it! Godverdomme. Maar aan het eind van elke oefening is het toch de tevredenheid. Juist, hey. Heel goed. Zie, dat moeten we hebben. Nu moeten ze fouten gaan maken. Coach Braal is haast een professor. Zo benadert hij basketbal. Maar wat vinden zijn eigen spelers van hem als coach? Allereerst een hele goede trainer. Ik had al heel veel verhalen gehoord over hem voordat ik hier naartoe kwam. Van verschillende spelers die met hem hebben gewerkt. Dus ik had al hoge verwachtingen. En ik moet zeggen, hij is nog beter dan ik dacht zeg maar, dat hij was. I would say a real serious person. Wants to get to work every time he gets in the gym. We got to be ready to go, full focused. He's kind of hard to read sometimes, you know. Sometimes I don't know if he's real serious or if he's really mad or he's jokingly, you know. He's a tough guy to read, but definitely a guy of giving you just basically structure. You know, he's a structural guy. Hebben jullie eigenlijk een beter team dan vorig jaar? Ik denk dat wij op papier wel een beter team hebben, ja. En dat we op meerdere posities vooruit zijn gegaan. Bent u een basketbalfreak? Ben ik een basketbalfreak? Nee, eigenlijk niet. Nee, ja, ik ben een behoorlijke basketbalfreak. Ik moet zeggen, ik heb nu eigenlijk de hele avond, vanavond is Euroleague. En dan zit ik weer de hele avond voor de televisie. Tussen het bekijken van weer door kijk ik naar Europees basketbal. Dus ik vind het wel leuk om basketbal te kijken ook. De relatie is nog steeds goed? En mijn vrouw zit ernaast, want die vindt die basketbalwedstrijd ook leuk. Gezellig. Het volslijne interview met Ares-coach Erik Braal benam nieuwsgierig voor orentrainers staat op uw website. Het zal je net ontgeen wezen, maar zo'n paar weken binnen de sportredacteuren van Omroep Friesland de grutske bezitters van Derk. Het jonge draafhinder waar het redden van de slacht en wordt nou op het entraînement van Elke Kruis in Terband verzorgen en traint. En dat is maar goed ik, want wij als sportredactie hebben nou net het meeste verstaan van hinders. Hé jong, zie dat maar dat hinder? Wanneer kom je eigenlijk van die kar? Karren? Dat bedoelt van Sulky. Nou jongens, dat wordt het nou wel even, hè. Je moet geduld hebben. Speciale dag, hè? Ja, speciale dag. Wat? Derk giet voor het eerst voor de karren. Is dat spannend? Ja, dat is wel spannend, want je weet nooit precies wat ze doen. En meestal proberen ze wel even wat uit. En Derk is wel een beetje een doerak, dus zal eens zien hoe het gaat. Is het een doerak? Het is wel een beetje een doerak, ja. Het is wel een beetje jonge streekjes. Kom maar. Flinke jongen. Kom maar, jongen. Kom maar, jongen. Hoofdsteltje. Niet heel goed.
Hij heeft een heel mooi, dit is echt mooi beleerbit met hele grote pen. Dan kan het net door de moelen scoren. En het is een rugpit. Soms heb je ook wel dat in twee delen bestaan. Maar dit is om te beleren wel mooi. Dat snappen ze eigenlijk het gauwst. Wat is die leefde voor hinders, Sjoukje? Is er mooi opgegroeid? Ja, met ponies en zo. Dus hij kwam altijd wel op de koers. En dan mochten we wel mee soms. En dat vond ik dan wel heel mooi. En toen kregen ze een hutdraver. En dan mochten we dan ik wel eens op rijden van die trainer. Oh ja, toen denk ik, nou zo'n kark is ik wel mooi. En toen hebben we er, dan mag je er eens opzetten en dan ben je niet in klap verkocht. Ja? Ik denk, dat wil ik. Wat is daar zo mooi jongen? Ja, je gaat lekker hut. Ja. Voor mij direct nog wel even poetsen. En nog 3 in de stut. Dit kan hier. Nog het vanzelf. Voor de... Sjoukje, waarom is dit belangrijk? Wat doet het precies? Niet met goed sturen leren, want als we aan de kar erachter en hij kan net sturen, ja, dan kan je jezelf net redden. Dan is het rodeo. Dus dat zijn de eerste stapjes. En hoe doet hij het? Hartstikke goed, dikke voldoende krijgt hij. Hij maakt voor de karren. Het moment is daar? Ja. En hoe vaak moest nou zo'n hinder trainen, zeg maar? Nou, als je ze beleren, dan moet je ze eerst echt alle dagen even met ze aan de beurt. Ik op snijn, gewoon alle dagen. Dan moet ze er even terug, zeg maar. Krijg als mijn zwem. En daarna, gewoon 6 dagen in de week. We doen even een hele mooie, een doofkappen dat doen we op zijn eren. Want het is natuurlijk al een naai. En soms kennen ze van loet ik wel eens een beetje schrikken. Dat willen we natuurlijk net. Stel je voor dat hij denkt van nou, dit vind ik wel heel griezelig en hij begint te slaan of hij begint te bokken. Dan veelt hij een beetje druk van die stut, want die ben ik aan de karren vast. De stut komt vast aan de karren? Ja. Hij wordt wat zenuwachtig, hij begint te poepen. Ja. Het is ook heel spannend. Als hij de stal uitgiet, dan moet hij de bocht om. Dan komt hier wat aan. Dan doen ze daar wel eens een beetje apart op. En als we dan direct de baan opkomen, dan verneemt hij natuurlijk dat er iets achter zit. En dat rommelt natuurlijk een beetje. En dan wil ze wel eens even een stukje hut gaan. Nou, dan gaan we. Knip maar los. Zo, goed zo. Kom maar jongen. Goed zo. Hoppakee. Hop, hop. Het is nog geen hutraam. Maar wel eraan. Goed zo. Kom maar. Kom maar jongen. 1, 2. Hoppakee. Hop, hop. Goed zo. Brrr. Och jongen. Hartstikke flink. Nou, dit is er net een beetje. Wat een topper. Gaat goed of net? Ja, gaat monsterachtig. Voor de eerste keer. Nou, Derek, als sportredactie kunnen wij toch echt wel grutschappen wezen, of net? Hij heeft helemaal niks verkeerd in. Hij doet het echt geweldig. Hij doet het helemaal geweldig. Net een stap verkeerd in. Eerste keer, als je alles zo goed doet, dan hebben we een topper. Doe maar. Nou, dat is easy werk voor jou. Een ons geluk is meer dan een kilo wiesiet. Maar je kan er wel bepaalde dingen uitdwingen. Zei het Elke Kruis, die we nijwieken joggen in onze riege Derk. Ons vierde sport van deze man die 24 oktober graag wijs ik je op een extra programma van Boppenslag. En dat is morgen zelfs de dag van Heerenveen en Harkemasse Boys, het bekerduel. We binden dan om kwartier uur 6 hinnen met de laatste nijsfeitjes hoe de wedstrijd die om kwartier voor 6 begint. Live bij het Habelense Stadion bij. En toen zie vanzelfs Boppenslag Café dan te gast Epke Zonderland. En van nou een heel noffelijk jongen te wensen. Doeg!